De sluizen staan iepen en de gemalen draaien op volle toeren. Het wetterskip zet alles in om het hege wetter troch de stormen van Arno Wieken aan te vieren. In het eerste van Friesland is dat nog een hele toer. Want de hudde westenwind had haast al het wetter hierheen blaast. Op het hoogtepunt van de stormen hier we zelfs wetterverschillen van meer dan 2 meter. Dat heb ik zelf nog nooit meemaken, zo'n groot verschil. Op het Lauwersmaar wordt het wetter dan ook richting het oosten blaast. En dan heb je hier bij Dokkum naar Ziel nog altijd dat niveauverschil. Dus dan kun je altijd afstromen bloeden. Er is de Arno Wieken zo'n 60 milliliter on wetterval. Net alleen nog de sletten en marren steen heeg. Ek het loon is wie het, om te groen verzadigen is. Via het Lauwersmaar, want dit is een heel wichtig punt voor ons A4, vieren we dat onder vrij verval af via Dokkum naar Ziel. En bij vrij verval, wat bedoelen jullie daar correct mooi? Nou, dan wordt het dus net pompt. Dan gaat vanwege het verschil in wetterstand op de Friese boezem en het Lauwersmaar. Normaal is dat een 40 centimeter. Dan kunnen wij onder vrij verval door die sluizen afvieren. Intussen is de wind lezen gaan. En in het eerste van Friesland begint het wetter al aan te nemen. Ik verwacht je dat op het eind van deze week, in het weekend, dat we dan op het normale peil zitten. Maar de groen, die is natuurlijk nog stront en wierd. En dat wordt het dan nog wel even wat langer.